Aangezien Venray vorige week won, mogen dezelfde 11 namen het vandaag laten zien. Sam Stephout op goal, Jordi Wismans rechtsback, Stef van Dijk, Joy Koenen en Ruben van der Waarde vormen de verdediging. Danny Pelzer, Angel Vermeel en Jan Peters in het middenveld, voorin Armen Chala, Dimitrios Kourtsidis en Wesley Tenen. Voormalig betaald voetbaltrainer Jan van Dijk staat aan het roer bij Chevrolet sinds dit seizoen. Hij stuurt de volgende 11 namen het veld in: Vos, Knarren, De Meij, Robijns, Meijers, Bladler, Wolters, Bauer, Meijer, Klinkenberg en Jacobs. Ze krijgen de kans. Chevrolet kwam afgelopen seizoen uit in de hoofdklasse. Voor Venray is dit een geduchte tegenstander. In de vorige 2 ontmoetingen verloor het uit met 7-0 en in Venray werd het 1-5. De eerste mogelijkheid is echter voor Venray deze middag. Kourtsidis schiet echter deze bal naast. Hierna komt Venray er echter niet aan te pas. In de 16 tikt Chevrolet rustig rond. Wismans appelleert voor offside. Hierna let hij gelukkig goed op en werkt de bal weg. De gasten verplaatsen de bal naar de linkerzijde waar Tim Bladler erg veel tijd krijgt. Hij kijkt rustig, ziet in het midden Lars Wolters inkomen lopen en achter Joy Koenen kan hij zo de 0-1 binnenschieten. In blessurebehandeling aan de Venrayse zijde geeft trainer Seibers de mogelijkheid om met aanvoerder Van Meel te overleggen. Een van de wijzigingen die vervolgens plaatsvinden is de wissel Robert Willemsen in plaats van Ruben van der Waarde. Doelpuntenmaker Wolters met de voorzet richting 16. Koenen niet goed, Tim Bladler kapt vervolgens Willemsen uit en scoort heel eenvoudig de 0-2 voor Chevrolet. In de 38e minuut is de stand geworden 0-2, doelpuntenmaker bij nummer 13 Tim Bladler. Tijdens de rust vervangt Seibers Tenen voor Bram Vivermans. De T heeft Venray duidelijk goed gedaan, want hier is direct de invaller met een goede mogelijkheid. Zijn inzet is echter niet geplaatst genoeg om de doelman te passeren. Venray ruimt op. Kourtsidis schermt de bal af. Vivermans wacht geduldig en hij zorgt dat hij niet buitenspel staat. De Griek paast op tijd. De jonge aanvaller snelt naar de 16 en legt hem met links keurig in de verre hoek. De aansluitingstreffer voor Venray met nog een half uur te gaan.
Robert Willemsen met de onderschepping. Hij verplaatst de bal snel naar rechts. Wismans en Schala met de dreiging 16 meter. De afgeslagen bal wordt opgevangen door Gievermans. Janne Peters vervolgens met de voorzet. Wismans lijkt uit balans gebracht. Maar dan het hoogtepunt van deze wedstrijd. Toeratsidis met een geweldige omhaal. Op de lat. Maar Janne Peters is er dan als de kippen bij en brengt Venray langs Schevermond. Alweer de derde treffer op rij in een thuisduel voor de jonge Peters. Doelman Mark Vos met een diepe bal. Op het halfveld pikt Daniel Meijer de bal op. Iemand van Venray legt hem vervolgens iets in de weg. En hij lepelt de bal zo achter Sam Stiphout. Weet Venray in de laatste 5 minuten de gelijkmaker nog te bewerkstelligen? Het antwoord is nee. Deze kopbal van Toeratsidis is eigenlijk de enige kans nog. De arbiter telt er weliswaar 5 extra minuten bij, maar het mocht voor Venray niet meer baten. Een wedstrijd met 2 gezichten. Voor rust Schevermond sterker en na rust Venray. Het krijgt hiermee misschien wel te weinig, maar de eindstand is 2-3.